Vors, ik het hier uit je dansen. We hebben weer een barre tocht gehad. En het weer viel wel mee, maar het was wel koud en het was echt stuffig onderweg. Maar wat ons het allermeeste tegenviel, naar richting vanuit Venlo, door het centrum, over de meer. De Pruisen, die zwaar bij de Zwijgenbroeder, die hebben ons goed gezweet, die hebben halleluja tegen ons geroepen. En dan komt ze in velden en dan wordt ze ontvangen door de Ierelingen die en weer goed artsen in de test hebben. Die veel te laat kwamen, maar dat waren we een oor eerder geweest. En dan komt ze hier en dan zie je zo weer een dikke trom met lom. Ja. Wat is er met de huilens aan de hand? En dan moeten we fucking wel ja. En we moeten bijna lopen wie ze in Duitsland. En moet toch te mogen vragen van, mogen we ook in die achterbuurt van Velde naar binnen? Hoorgeit, dat is een groot plezier. We hebben ook weer dit jaar ook het 10 kilo worst meegebracht. Die kun je onder de armen mee verdelen en dat nemen die andere prins altijd onder de armen. Want dan rukt dat morgen op de wagen. Nee doen of overmorgen op de wagen. Deze moet je naar de arme mensen brengen. En als die worst in 2 keer opeten, dan heb je maandag goed weer. Ik ben blij dat je nog altijd een prins hebben, geen prinses. Anders mogen we geen worst meer brengen. Nog meer hoor. Ja. Mooie worst. Natuurlijk ook jeugdprins, adjudanten. Hartelijk gefeliciteerd namens alle Wausen van Venlo. En dat zien er heel veel. En Venlo wordt er heel veel Wausen. Dat is echt niet te geloven, nog meer dan in Velden. Maar die wonen die geloof ik alleen door. En dat weten er weer door. Mogen we naar binnen? Ik hoop dat je de bank toch zonder al te veel verloren hebt kunnen bewandelen. En ik zou daarom zeggen, voor deze keer, welkom bij de fiesta. Oké, we mogen binnen!
Leuk dat je niet zo.